Voor de 92 garnalenviskers binnen het minder tijden. Lege prijzen voor de garnalen, hege onkosten. En boven dat worden er straks gebieden sletten van de visserij. We zoeken in de toekomst mooie natuurbeschermers en viskers. Mijn droom is dat de vissers van vandaag de natuurbeschermers zijn van morgen. Het is eigenlijk absurd dat vissers en natuurbeschermers tegenover elkaar staan. We zijn allebei afhankelijk van het gezonde natuur in dit gebied. En ik hoop dat we in de komende jaren daarin kunnen werken, dat we daarin samen kunnen gaan optrekken. Nou, dat vind ik echt heel mooi om te horen. Want daar spreekt iets uit dat zo'n natuurbeschermer voor die visser een hele wezenlijke rol weggelegd ziet in de Waddenzee. En dat vind ik een mooie droom. Ja, daar wil ik wel in meedromen. Ik kan net van bestaan. Ik ben ook net een boertje. Ik ben hier aan Durk. Ik vis hier om te leven. Dat is makkelijk zo. Kilo is dit? Zeg 600, dacht ik. Dat is ja, een goeie 100 kilo. Ik denk dat er van hoe blijft. Dit maar kijk wat eruit valt, ja. Ze zijn net gerut. Dus de teermachine die sorteert de meeste naar boord. Maar ja, het is manje, hè, dat ben de eerste. Dan had het een weekend stil, hè. En dan kroepen die kanaal al even een beetje bij elkaar. En dan komen manjes. Maar het hele vlootje is een beetje weer op hetzelfde plakje, wat het beste is. En dan vis je de remmen er weer uit, zeg maar zeggen. Ja, dat ben aan de beste streken even, man, mannen. En dat is morgen al wat heel los. Dan willen we wel wat skrabien, dan komt het elk op del. Zullen we even wat doen? Het grootste probleem momenteel is de overcapaciteit. Er zijn in Europa, dus België, Nederland, Duitsland, Denemarken, zijn er ongeveer 500 schepen, 500 garnalenschepen. Die leveren nu 30 miljoen kilo per jaar aan garnalen. Maar ze kunnen, als ze de technische middelen gebruiken die ze hebben, kunnen ze gewoon 2 keer zoveel aanvoeren. Dus de overcapaciteit is wel degelijk een probleem waar we voor de korte termijn nu mee te maken hebben. De prijs zakt, mensen hebben minder inkomsten. Maar op de lange termijn moeten we daar ook een oplossing voor zien te vinden, sowieso. Maar is het voor al die waterviskers, die garnalenviskers, is er genoeg geld te verdienen? Ja, in principe wel. Ik vind van wel. Als er maar een beetje met beleid visken wordt, dan komen we alle wel door de tijd. Maar ja, er moet wel een beleid wezen. Als je maar raakbagger en proberen ze vol mogelijk aan de wal te zetten. Dan zeg ik, garnaal is een luxe product en er is maar een beperkte markt voor. Ja, dan rent dat spijk op een gegeven moment. Maar voor de rest dan, als alles een beetje op een normale manier gebeurt, dan kun je weer al best wel een goed stuk breed halen. Het had hartstikke goed best, dus ik heb het heel net zo best hier, maar ik had ook hele goede tijden. Maar een beetje trommen kan rekken niet. No? Er komt wat minder uit dan ik in eerste instantie toch. Want je zegt eigenlijk, een paar goeie niet. Die, die spant erom. En we rollen de meesten gewoon weer op boord. Dus het papier gewoon niet eigenlijk de maat aan. De rest is al gewoon zo iets. En die zeven we weer op boord. Nou, deze bleef erover. Dus ik zei niet van check je size, maar
Nou, dat hel je me net wel geloof. Die blauwe van Libyen. Ja, die kon traditioneermachine weer op boord. Want de vogels er net bakken vanzelf. Maar ze moeten zich allemaal onder water vanzelf. Dan kan die vogel er net bij. Maar ze komen in ieder geval wel leven door boord. En wat er verder achterom gebeurt, ja, dat kennen wij net zo vol binnen de wand vanzelf. Dus, en die beesten maar echt eten na. Dat is toch? Iedere visserman is momenteel nog vrijwillig lid van een producentenorganisatie. En omdat er in Nederland 7 verschillende producentenorganisaties zijn, die allemaal andere spelregels opleggen, is er dus een groot gevoel van ongelijkheid onder de vissers. Mijn buurman die mag 10.000 kilo aanvoeren in een maand en wij mogen maar 5.000 bijvoorbeeld aanvoeren in een maand. Dus als ik bij die andere club ga, dan kan ik meer verdienen. Zich niet realiserend natuurlijk dat als je grotere hoeveelheden aanvoert, dat je dan minder gaat verdienen, want dan zakt die prijs vanzelf. En hoeveel wijst nou deze week vangen? Ik mag deze week van de PO 2000 kilo ombrengen. De producentenorganisatie bij ons sluiten met een sector 6. Nou ja, het is de hoop dat we die zo gauw mogelijk afzetten, want dan bespaart het de gasolie. En hoe jij er alweer in de haven leest, dan de goede motor niet meer te draaien natuurlijk. Dus, en de gasolie is ook die wat is burger. Ja, dan gaan we nog eens €3 betalen, dan rommelt het wel een weekje. Maar helemaal niet net. Dus dat is €6.000. Ja, dat is ja, er moet eens een week bij dat er wat meer is vanzelf, maar dat is wel een week, ja, dat is wel een redelijke week. Ja, dat klinkt wel aardig, €6.000. Ja, ho, maar dat bent 52 weken niet hier, hè? En dan lezen van zo wat, ik ga in je winter, ik haast niet alle je stil. Af en toe met er nog een motor erin bouwt natuurlijk, en dan heb ik wel tijd. Het wordt tijd dat er nog wat verzinnen wordt. Dan komt het gewoon op del. Want ja, van de wiellever, dat ken je net helemaal verteld. Nee. Wat zo mooi was, dat we alleen maar elkaar met een beetje inzwijzen konden. En het vlotje uit Haaswij en de Blauwe Zoowij, dat gaat al even goed. Maar ja, aan de andere kant van de dik, daar zit wat wieringen met dikke katters en er komen steeds meer urkers bij, omdat die in de vis kijk net een stoer te verzinnen is zelf. Dus ja, die verkepen die grote katters of ze concentreeren en die kepen een liter kanaalsprootje bij waarom. En dat gedinget al dit bij dadelijk gaan willen. Maar meestal de naaier en de grotere spullen die dadelijk de wasbomen liggen. Daar komt het dadelijk op deel. Nou, de grootste wasbomen ben nergens lid van natuurlijk. Nee. Nee. Wij zijn al wel lid van een producentenorganisatie, zeg ik zeggen, maar ja, de grootste wasbomen die ben eigenlijk nergens lid van. Nee. Nee. Ja, dan kun je dus ook niks leren, daar komt het dadelijk op deel. No? Ik denk uiteindelijk de gespecialiseerde garnalenvisserij dat net in het natuurgebied past. Ik denk dat we die productie van garnalen, die kunnen we ook realiseren op de Noordzee. Daarvoor hebben we de Waadzee net nodig. En als wij willen dat die Waadzee echt een goed natuurgebied is en een rijke zee, dan is dit net een techniek die erbij past. Garnalenvisserij, als je te garnalenvissen giest, dan docht dat met een schip met een behoorlijk motorvermogen en met een heel finmazig net. Nou, en dan vingers alles wat lits is. Nou, en daar is ook de jonge vis bij. En giest mij die klossen over de bodem. Nou, dat maakt het dus dat op de bodem de ding net grut en heeg worden kunnen. Nee, het is net een manier van vissen waarvan ik zeg van dat past bij het natuurgebied.
bijvangst, wat wij hier boven water hebben, maar dat klinkt leer ons en dat hij nog zelf zien. En wat in die bak leidt als hier en daar een krabbe, wat de bijvangst is misschien, maar en een blikje. Maar voor de rest is het puur schijnlijk een kanaal wat we boven water hebben met die 7 netten, dus dat is onzin. En dat is hetgene wat het meest op hammer eigenlijk bij de natuurorganisaties. Het allemaal hoe die bijvangst en de bodemberoering natuurlijk. Daar had men dat al over. Nou ja, wij rollen met rollen door de groen en ik zou net weten wat wij de 400 werden vernielen. Op vlakken zo'n bodem net, zeg maar zeggen. Dus dat is een beetje. Dus ik vet onzin eigenlijk. Dat, ja, wat ze naar verder willen, dat weet ik eigenlijk niet, hè. We moeten meer aan elkaar hebben. We moeten elkaar door de tijd inslepen. Ik zag je net ook, ik stond net met een clubje vissers te praten. En dan kon ik niet op je naam komen, ja. Maar er waren een categorie vissers die zei: hey, ik zei hij van de natuur. Trap hem over. Over de kade. Over de kade. Nou, dat gaan we dus niet doen. En ik ga ook niet in de kont kruipen, dat niet. Maar in ieder geval, als we met elkaar samenwerken, kunnen we ook samen wat bereiken. Zo zien wij het. Ja, zo zien wij het natuurlijk ook. Ik bedoel, voor ons geldt, wij willen gewoon die rijke zee terug. Ja. Die willen wij hier ontwikkelen, die zee kan zijn. En in die rijke zee past ook een visserij. Klaar. Maar het zal een andere visserij zijn dan de visserij zoals we die hadden en zoals we die kennen. Maar als het goed is wel met evenveel werkgelegenheid en met minstens zoveel economische productie. Nog meer bakken, Geert? Nog meer bakken? En daarnaast is het ook zo dat in de Waddenzee dus gebieden gesloten gaan worden. Dat is onomkeerbaar, daar komen we niet omheen. En daarmee zou je dus eigenlijk met dezelfde hoeveelheid vissers de druk op de nog open gebieden qua visserij ga je vergroten. Dat is natuurlijk ook niet iets wat de vissers willen. Hè, om allemaal in een rijtje achter elkaar aan te gaan vissen bijvoorbeeld, of naast elkaar. En dat is natuurlijk ook niet iets wat de natuurorganisaties willen. Ik bedoel, er wordt 24% van de boeten wordt aansluiten. Dus maar ik 24% vissers maar eruit, dat is makkelijk genoeg. En dat is gewoon een simpel rekensom. Maar ja, die mag je net mij voortsturen vanzelf. Dat Maar zou die uitsaneren laten worden? Ik liet me net uitsaneren, nee. Voorlopig net in ieder geval. Dat ben ik nou net van plan. Nee, we gaan er van de winter nog een nieuwe motor in zetten, dus ik heb dat niet natuurlijk. Dus, nee. Nou ja, wat moet je oorzaak? Ik ken oorzaak niks, dus ik maar dat ik maar een beetje de man blijven dan. Even tussen het roiden ook. Ja. Op een gegeven moment ben je rapperig en dan moet je wat haar. Zei je dat? Ja. Dit is dus al makkelijk, dat lekker makkelijk. De meest mag niet eromspul wat ik hier aan boord iets, zeg maar zeggen. Het is makkelijk dan ook. Vroeger dan maak ik me altijd de zuurpannen kleer. En dan kreeg ik mogelijk dagen reaalpels, maar dan ben ik nou, als ik hier alleen ben, ben ik er maar van afgestapt. Minder door. Nou, Zilburg is ook wel een lekker spul in de winkel krijgen wat kleren is, dus ik moet zeggen dat is schoot in het ding en 4 minuten en het zei ping en dat is kleer. Eten. Is dit ongezellig altijd alleen? Nee. Ik ga maar alles aan boord, internet, televisie, radio, cd. Nee, daar heb ik helemaal geen lijst van, hè. Hier zijn ik niet, nee, heb ik nooit, hè. Dat heb ik nooit, nee. Dan wordt het hierin wat jipper, dan mag ik wel wat er hierbij vieren.
Er zijn te veel vissers. Er is overcapaciteit. Ja, ja. Ja, het is heel bot, maar zo is het wel, ja. Ja, dan hebben we het dan voornamelijk over de garnalenvissers, ja. Ja, en de strijd is nou van, hoe moet die uitgekocht worden, waar moet het geld bij komen? En hoe kan je dat op een nette manier, zeg maar, voor iedereen oplossen, inderdaad. En hoe kan je dan zo'n sector ook zo inrichten dat er voor de mensen die willen blijven vissen, want dat zijn er ook genoeg, en dat die een gezonde toekomst hebben. En wij denken van, als je nu een goed plan met elkaar maakt, de vissers en de natuurbeweging, waarbij je zegt, we werken toe naar een duurzame sector die gewoon gezond is, economisch gezond, met iets minder boten, maar wel boten die geschikt zijn voor het gebied. En als je daar nou met elkaar een mooi plan voor maakt, dan kunnen we echt grote stappen maken. Dan zijn we voorlopig met het Waddengebied gewoon klaar. Ik had voor jou roer iets wit als een baren. Dus dat doen we op. En het is, het is wat kwart vanzelf, maar ik denk dat het donker even beter wel als hoe die. Dus dan gaan we dan maar even bedoeld voor mij denken. Mag je altijd zo'n kwart een nacht? Nou, nee, net altijd, ja. Maar ja, de laatste tijd dan, dan maak ik ze net vol lang. Nee, dat is wel zo. Ik leid nou stapeltje rekken sturen, dat maar even werken worden. En die mensen mag een cent noemen op het tijd, dat is simpel zo. Dus dat doe ik niet best eigenlijk even voor. Dan maar wat kwart te sliepen. Als de weekend waarom is, dan haal je er helemaal geen les meer van. En nog een meer. Dus even naar de wekker rent en dan moet je eruit. Simpel zo. Maar een bak koffie en even kleren. Ik ben nog wel zo fit als een nut. Ik ben beroepsvisser, parttime beroepsvisser. Een dag of 3, 4 in de week. Dat is niet het enige wat ik doe, ik ben ook nog bioloog. Ik heb ook nog mijn eigen adviesbureau voor landschapsbeheer en kustbeheer. Wij zijn ongeveer 12 jaar geleden met een groep visserlui van de Waddenzee hebben we de werkgroep Geïntegreerde Visserij opgericht. Ik ben met een paar andere vissers een van de mede-initiatiefnemers en ik coördineer het werk van de stichting. En wat we doen sindsdien, dat is met hele praktische experimenten. Kijken of we een goede toekomst kunnen maken voor kleine gemengde bedrijven in de Waddenzee. Dus denk dan maar aan vissers die het hele jaar door vissen, maar ieder seizoen wat anders. En kleinere boten, dus ook minder grote vangsten, maar wel heel veel dagverse vis van het seizoen. En heel erg met de natuur meewerken. Wat voor oesters zijn dit? Van oorsprong Japanse oesters. Zo noemen wij ze niet meer hoor. Wij vinden dat ze hier nu ingeburgerd zijn. Maar het is een Japanse oester of ja, ook wel de Portugese oester. Het is eigenlijk dezelfde soort. En dan dit is een prachtig oester eigenlijk. Zie je er nu nog niet aan af, maar het is echt een hele mooie. En daar is vraag naar? Ja, het begint in het noorden begint het een beetje te komen. We hebben in het noorden niet echt een eetcultuur van oesters. Tot nu toe niet. Maar dit is ook een hele mooie trouwens. Maar er zijn steeds meer restaurants die het op de kaart zetten.
Wat betaal je hiervoor in de winkel? Volgens mij liggen onze oesters in de winkel voor nou, €1,10, €1,20 per stuk. En wij verpakken ze altijd in mandjes, in van die traditionele houten mandjes met een dozijn oesters. En dit is de visserij voor de toekomst? Ja, dat zou je niet zeggen als je me zo ziet, maar toch wel hoor. Ja, als je nagaat dat met wat ik hier nu aan het doen ben, dat dit volgens de kenners toch echt een heel goed product oplevert. Waar mensen ook bereid zijn voor te betalen als het goed vers is. Het is vers, omdat we het zelf rechtstreeks ook afzetten. Dan heeft het wel toekomst, ja. En hoeveel vissers zouden hiervan kunnen leven? Nou, van leven... Kijk, we willen geen fulltime oestervissers worden. Maar dit kan echt wel in de Waddenzee. Als we de markt ook opbouwen, kan dit wel voor 10, 20, 25 vissers een visserij zijn voor erbij, hè? Erbij. In de herfst, winter tot in het voorjaar. Ja. Garnalenschip is wel moeilijk flexibel te krijgen, maar het kan wel. Er zijn wel garnalenvissers die ook andere visserijen erbij doen. Ook bij ons in de groep is ook een garnalenvisser die nu ook meedoet met dit oesterrapen wat ik hier nu doe. En die wil het ook graag uitproberen of het te combineren is met garnalenvissen. Niet de hele week garnalenvissen of ja, een iets korter seizoen. En dan je inkomen aanvullen met een ander product. Als jij willen dan, ik hak wel trouw dat we gedeelte op kanaal visje en gedeelte op spierings die commercieel totaal interessant binnen. En oesters, met die Japanse oesters die je mijn bielen achterom maar, zeg maar zeggen. En dat soort dingen, maar daar zie ik eigenlijk helemaal niks in. Ik ga ook nog een tijdje in die groep geïntegreerde kustvisserij zitten. Maar daar ben ik op een gegeven moment uitgestapt, want ik goed het net met die lui eigenlijk net helemaal in worden. Ik vond een beetje een guidevolle sokkenbeweging. Nee, daar hik niks mee. Hoeveel kilo hast je aan? Nou, ik denk van over 100 ongeveer. Ik ben net correct, hè? Zoiets. Nou, ook tijdens het rapen moeten we ook toch zo nu dan even proeven. Ja, echt goed hoor. Ja. Zo mooi vlees. Prachtig. Nou, ik heb een zakje waddengarnalen voor je meegebracht. En ook voor mezelf trouwens, want ik vind ze zelf ook erg lekker. De ene gaat altijd wat makkelijker dan de andere, maar deze komt er goed uit. Ja, deze is erg goed. Het probleem is dat ja, bijna niemand meer zelf pelt. Dus die beesten die worden afgevoerd naar, of heen en weer gebracht naar Marokko, waar dus nog handmatige garnalenpelsters zitten. Ik kan er niet afblijven hoor. En nou, dan komt er een slap aftreksel van deze smaak op de markt. Je kunt mij elk moment van de dag hiervoor wakker maken. Het is niet zwaar vissig, het is zilt. En het is eigenlijk zelfs lekkerder dan kreeft. Kreeft heeft ook die mooie, zachte, ziltzoete smaak. En dat heeft die Noordzeegarnaal ook. En zelfs nog wel wat verfijnder, vind ik. Maar dan moet je ze wel zelf pellen. Nou ja, kijk.
Op dit moment is het zo dat als je echt een verse garnaal wil, dan moet je ze gewoon hier in Harlingen of zo gaan halen. En moet je ze zelf pellen. Ja, die ideale visserij, dat is een situatie waarbij elke haven het zijn eigen vloot van Lietse boten. En die gaan de maand gaan ze eruit. Jongens komen ze te geren komen ze weer binnen. Zo op het moment dat ze oorsprutsen, ze wachten op elkaar, komen ze te geren binnen. Dan staat er een hele groep mensen te wachten. Die zocht die vloot binnenkomen. Die zocht hoe al die vis uit die boten komt. Ze nemen mee wat ze vangen. Dus er gaat niks daar oerboord, maar de complete vangst komt binnen. Ja, dan heeft het een heel riek tableau van oogst uit die zee. En dat is een oorproduct, dan het bulkproduct wat met orenvisserij realiseerd wordt. Dit soort visserij is er nog wel op een paar plakken. En Bretagne is dan een mooi voorbeeld. Dus daar gaat het op deze manier. Nou, dat is een belevenis om daar in zo'n Lietse haven te wezen als die vloot binnenkomt. Nou, dat is echt, daar komen de mensen van heinde en ver komen ze daar willen ze bij wezen. En daar binnen de opkepers van de beste restaurants binnen daar. Want dat is het beste product. Tuurlijk kennen we allemaal de vakantiebeelden in Bretagne en in Oostende. En daar gaat het gewoon vanaf het schip af. Gelijk wordt het aangeboden aan de consumenten. Nou, echt super. Ik vind dat ook geweldig. Van mij en van de vissers mag dat. Waar het niet dat de garnaal daarnaast ook een groot deel, zeg maar, ja, toch voor de grotere productie is. Er wordt ieder jaar 30 miljoen kilo garnalen verhandeld. Maar die moeten wel allemaal gepeld worden. En je ziet in Oostende en in Bretagne zie je daarnaast dan dat er, en in Duitsland ook, dat er ongepelde garnalen verkocht worden. Dat is in Nederland nog niet gewoon. Echt niet. Dat is moeilijk om die te vinden. Het begint wel steeds meer zich verder te ontwikkelen. Ja. Waar we naartoe moeten gaan is echt een duurzame visserij in het Waddengebied. En dat is een visserij die niet te veel vraagt van het systeem, maar wel economisch gezond is. En dat vraagt om gewoon een hele aanpak. Dus je moet niet alleen maar hebben over van we gaan boten uitkopen. Je moet niet alleen maar hebben over van we gaan gebieden sluiten. Je moet een pakket maken waarbij je het voor de markt aantrekkelijk maakt. Een soort niche-markt, dus waddenvis. Je moet zorgen dat de havensteden daarop zijn ingericht. Je moet zorgen dat de visserijdruk niet te groot is. En je moet zorgen dat de boten die varen, dat die ook op een natuurvriendelijke manier kunnen vissen. Nou, dat als pakket. Dat is echt een waddenfondspakket. En om hoeveel geld gaat het dan? Nou, de schatting is ongeveer 30 miljoen euro. In ieder geval gaat het om minder dan een tiende dan van het hele fonds, van het hele waddenfonds. Dus dat moet kunnen, zeg ik dan. Maar als we over 10 of 20 jaar denken, Ja. hoe ziet de garnalenvisserij er dan uit, Jerry? Ik heb geen idee. Misschien ben we er al niet eens meer. Als de natuurorganisaties hun zin krijgen, dan... Maar die hard leest dat we opzouten. Dat is helemaal zo. Dus dan ben we niet meer. Maar ja, dan ga ik net een uurtje, want dan begin je te doen denken en dan hiet die motor er van de winter niet zitten natuurlijk. Dan mag men met hun al lezen wat ze al hier in een holle hebben. En ik vind altijd dat die mij overleggen het eerste komen. En dat maken we dan maar proberen. Hoeveel poffertjes liggen er op de platen? Nou, ga je eens even bestuderen hoeveel poffertjes erop liggen.